Dit is de K-route, miljoen reportages oer. Een grote oersjocht tentoonstelling van Willem van Althuis in Museum Belvedere. Een nieuwe Frieske rockopera over een dramatisch levensverhaal dat in 2003 in Frankrijk speelde. En het beeldhouwcentrum Koudem van Herma Bovenkerk viert het 10-jarige bestaan met een community art project. Ik ben hier bij Museum Belvedere in Oranjevoort, want we hebben komende vrijdag een grote tentoonstelling openen over Willem van Althuis. Een prachtige schilder. Aanleiding om deze tentoonstelling te maken is eigenlijk het verschijnen van deze monografie over de schilder. Schreeuwt door Suzanne van den Berg. Klazine Hofstee maakt de volgende reportage. Ik moet gewoon zo vrij ergens heen gaan en ik moet het mooi vinden, dan moet het mij niet een aanvleien. En zodra het mij aanvleegt, dan is het klaar, dan komt er later wel eens wat uit. Gastelaan is een plak dat Willem van Althuis aanvleeg. Hij kaamde graag. Het landschap, de objecten, de kleuren en het licht fascineerden hem. En dan benam de hang in Laaksem. Hij had het gebouw vaak schilderen. Je zou het kunnen zien als een ankerpunt, een plek waar hij steeds weer terugkwam. Dat kun je letterlijk opvatten. Ja, hij kwam hier natuurlijk vaak ook fysiek en dan liep hij hier rond en dan genoot hij van het uitzicht. Maar ook figuurlijk gezien is het een ankerpunt, want het is een plek waar hij in zijn werk ook steeds naar terugkeert. Er zijn bijna 20 werken van het pakhuisje bekend, die door Van Althuis geschilderd zijn. En die werden eigenlijk altijd gemaakt in een tussenperiode, als hij net een heel groot werk had afgerond. En als hij zich weer op moest laden om naar een ander werk toe te gaan. Ik wil eigenlijk een serie maken. En dan hing je verschillende soorten lichtinval. En ik verschillende kleurtonen, maar wel al je grijs. Waarom werk je nou altijd vanuit het grijs? Ja, dat is denk ik wel een stemmingskwestie. Nou, dat is krijg je haast. Maar deze verschillende kleuren, maar dat mengen, maar dan in de gevoelens en daar kan je net achter komen uit potjes waar. Ja, dat laat gewoon een gevoel. Soms is een schilderij dat neigt naar blauw en staat en het blauw in broek is. Maar dat kan ik wel eens naar reet of wat naar giel. Het maar krijgt hoeveel je op dat staat. Daar komen in de tentoonstelling 16 van te hangen. Dus 16 van die kleine schilderijtjes van Laaksem. Allemaal op hetzelfde formaat. Hetzelfde onderwerp. Allemaal net even anders van sfeer. Je zou bijna kunnen zeggen allemaal geschilderd op een net even iets ander moment van de dag. Maar altijd dat waterige, grijzige licht wat overheerst in die schilderijtjes. Dit is een schilderij uit 1973. En dat is een van de eerste schilderijen waar hij van het figuratieve oerstapte naar het abstracte. En hij broekt hier nog de wat huddere oergang in, van donker naar licht. En dat is in zijn letterwerk dat bot verhoren. Dan werd dat heel iets vloeiender? Ja. Die techniek die had er hem zelf gewoon leren maar in de tijd. Want het had net zo lang door na dit schilderij. Toen kwam het orenwerk al. Zo'n Tjeerd van Althuis beheert de Willem van Althuis Stichting en past het samen het werk voor zijn heid. En dit is een hele mooie foto van hem, vind ik zelf. Deze heb ik bij ons op de website staan. Je staat er ook mooi op, hè, met die durende blik in de viertes. Ja, precies. Typisch jouw ja, heid. dat vind ik wel typisch mijn heid eigenlijk, ja. En waarom? Omdat er altijd al vaak mijn moed zo begon. Zoals die horizon, die zit er ook direct al bij, hè. Past wel bij hem. Ik een horizon die wat verrint. Ja. Oh, dit zit aardig stief. De kamer hing het oors altijd vol met schilderijen, maar nu binnen de modden wat leeg.
Zij is het sneeuwlandschap van de Kniepen uitliend onder de expositie. Er zijn schilderijen die van alles meemaken hebben. En er zijn schilderijen die niks meemaken hebben. En dat schilderij van mij heeft dat dus weer eigenlijk niks meemaken. Het is een heel saaie schilderij. Want dat hangt al 30 hier bij mij boven de bank. En het enige wat er verloren is dat er snel en dan een nieuwe bank kwam is. Maar dat schilderij hangt er altijd nog. En dat zal nou voor het eerst. Zullen orenmeesters dat in een grote tentoonstelling zien. Heel voorzichtig. Wat is dit voor schilderij? Een schilderij van Willem van Althuis. En een schilderij wat we heel graag wilden hebben en wat we nu dankzij een succesvolle actie van de site Voor de Kunst hebben kunnen verwerven. En vormt straks een prachtige aanvulling op de tentoonstelling. Ik vind hem zelf prachtig van kleurstelling, van toon en van compositie. Die horizontale lijnen met dat ritmiek van die verticale elementjes. Wat hier in terugkeert. Ja, ik vind dit een geweldig schilderijtje. En ben iedereen dan ook dankbaar die er aan mee heeft geholpen dat we het hier hebben gekregen. Ja, er zijn duizenden dingen die net op mijn schilderijen voorkomen. Misschien wel miljarden. En er zijn alleen maar heel enkele dingen die er wel op voorkomen. Dat is maar een heel iets beetje dus. Ja, het belang. Hij heeft natuurlijk prachtige werken gemaakt, een hele eigen stijl. Maar eigenlijk heeft hij gewoon zijn eigen signatuur ontwikkeld in totale afzondering. Ja, hij zat daar in zijn atelier op de 16 Roede. Had wel contacten in de kunstwereld, maar die waren ook vrij minimaal, zeker in het begin. Dus het is iemand die zichzelf eigenlijk grotendeels heeft opgevoed. En dat leidt tot een heel eigenzinnig oeuvre. En ja, prachtig. Ja. Nou, ik heb het boek eventjes terugbladeren. Het ziet er prachtig uit. Er zit ik nog een dvd achterin. Met 3 documentaires hoe de schilder. Wil je hem nog meer weten hoe deze tentoonstelling en wat er omheen organiseren wordt? Zit dan even op de site van dit museum. Want Tom Mercure houdt nog rondleidings en daar is ik nog een kunstreis aan verbonden. Zwart langs me is een nieuwe Friese rockopera die het vreed uit 2 weken in première gaat in Theater Romein in Ljouwert. Het vertelt het verhaal van een jonge jongen. Hij is zanger in een rockband die het in een vlaag van woede zijn vriendinnen deerslacht. In 2003 is Frankrijk te Leeds als dit echt gebeurt. Want het betreft ik nog een hele bekende actrice. Bart Kingma rekken fascineert door de geschiedenis en schreeuwt op basis van dit verhaal zwart langs me. Douwe Talma maakt een afspraak. Du chanteur du groupe Noir Désir, Bertrand Cantat. Frankrijk zit in de simmer van 2003 op kop. Noir Désir frontman Bertrand Cantat had zijn vriendin in een ruzie deerslijn. Die vriendin is likbos Marie Trintignant en dat is een bekende Franse actrice. De passer springt de boppen op. Chanteur du groupe Noir Désir, amant de Marie Trintignant. In Nederland wie dit doet geen grut nice, maar luidt wel de aandacht van schreeuwen Bart Kingma. Bekend van Biggelix het Cohen in het Friesk project. Het is zo'n intens, heftig, fascinerend verhaal. Ik dat wil gewoon vertellen. Hij wie een soort boegbeeld van de linkse jongere generatie in Frankrijk, maar hele hege idealen. Hij wie een absoluut sekssymbool in Frankrijk. Maar goed, oké, een boeiend verhaal en de rockopera maatje, dat is dan wel weer een stap verder. Ja, nou, ja. Ja, dat weet ik net. Op een of andere manier ga ik soms, als je heel erg boeit wordt toch iets, dan word je daar wat mee dwan. Dus ik denk, ja, dan word ik wat dwan met die muziek van Noir Désir. En via die muziek dat verhaal vertellen. Die muziek past ik heel mooi bij het verhaal. Die intensiteit en die pieken en dalen, maar zit ik heel mooi in die muziek.
Dus dan is de gedachte om een soort muzikale voorstelling te maken is net onlogisch. En als ik eens mensen die dat mooie maatje willen, dan kom ik bij Marius. Wat we doen is ook de muziek van de sier beluisteren, een selectie van nummers die wij vinden dat posten binnen. Zowel de tekst kan er bepalend in wezen of toch de muziek, maar om die verhouding muziek-theater goed deel te zetten en dat het of even heel timide is of even heel heftig en op de goede momenten, dat is echt een grote uitdaging. Maar ik heb één nummer, dat vind ik echt heel bepalend, dat is Sirene Bush. Even op het groot scherm zetten. En er zit een dreiging in en ik denk, ja, dat is de intro, maar die dreiging die blilt, dat is het nummer gewoon. En dat is, ik denk, wanneer gaat hij los, dat hoopt eigenlijk, maar dat gebeurt net. Ja, maar dit is wel zo'n nummer, ja, de kist het, even zien, waar zit hij? De kist het heel mooi spelen. Zo is het een hele klassieke uitvoering maar uit te kennen. Maar hij stiert meer als je... Sjoch naar mijn hand, ik heb het als kreun. De sneeuw beweegt, bevriest zelfs de zee. Ik kan je vertel. Waarom Marius? Omdat Marius in zijn manier van zingen en spelen en omgaan met muziek echt diezelfde... Ik haat dat woord, maar diezelfde puurheid had. Van het is al je net perfect of het moet heel mooi wijs of zo, maar er zit een soort van naturelheid in dat je het komt oer als hij zingt. Als hij zingt dan gaat het bam door die hennen en eigenlijk gaat het in die zit. Skaafmen, een burgerinitiatief, dwingt de Raad van Leeuwarden om er opnieuw over te vergaderen. Moet wel, bij GP-TV. GP-TV het vieren. Een mooie reboelje waar ik vroeger in zie het, hebben we begin 90 toeren wij, die wel iets toerken, terug Frankrijk. En dat we opvallend dat heel vaak naar je optreden kwamen. Wij praten over uw muziek en dan kwam ik Kim naar de sier en dan heel cd's uit de auto. En dat moest dus even duidelijk maken dat zij in Frankrijk zo'n band hielden. En dat gebeurde keer op keer, maar hebben we nooit echt met hun op het podium staan. Mag jij op een gegeven moment na jouw rondje mag jij gewoon ophouden? Dan gaat Marco door, die neemt het over, dan komt Mirjam erbij. Op het moment dat Mirjam het overneemt, mag Marco na een rondje ophouden. Weten we dat allemaal? Eigenlijk neem je het van elkaar over, maar maak je rondje wel af. En dat jou ook gewoon. Ik zeg, zou ik het die sfeer zie ik en dat wil ik. En vervolgens ging zij ermee ook en zetten zij dat om in muziek. Ja, ik ben geen muzikant, dus ik vind het waanzinnig knap dat ze dat kennen. Maar dat is het samenspel tussen u. En dat erin is heel goed. 2 rondjes zijn of 3. Oké. Bij Zwart Langs Me vertelt de band mij de muziek het verhaal. Een band die bestaat uit de verste begeleidingsmuzikanten van Marius, omvuld met een toetsenist, violiste en Mirjam Timmer. Acteur René van der Laan is de verteller die de stikken om elkaar praat. Het absolute verboen. Te jaren gek wijzen op je eigen planeet. Soepen, broeken, vrijen, ruzie, flippen. Alle doren dochten het aan. 3 jaar lang had Bart Kingma al dwaande west met de tarriedings voor deze rockopera.
Bijzonder is dat het stik in principe maar 1 keer opgevierd wordt. Maar waarom? En wat nou als aanst het stik heel succesvol is? Dank je, nog een keer spelen. Tuurlijk. Misschien nog wel een keer, dat weet ik net. Maar ja, dat is misschien wat flauw, want het is net omdat ik het net zezen wil, of zo, dat gaat er net om. Maar het is echt zo, we willen heel bewust 1 miljoen, bam, alles erin. Ziel en zaligheid. En geen zwaardige oor die daar daarna. Daar gaat het om. Het gaat om die 1 miljoen, 29 juni in Romein. Daar gaat de groen beven. En wat er daarna gebeurt, zien we dan wel. Dat zien we echt wel. Misschien wel niks. Is er niks aan de hand. Misschien komt er wel een vervolg. Leuk. Het gaat om die jongen. Die 1 miljoen. 29 juni. Het beeldhouwcentrum van Koudem bestaat 10 jaar. Het is vestigen in een pand midden in het dorp en er gebeurt een hele soort. En het leuke is dat het werk dat de cursisten en meisjes ik in het hele dorp weer tjenkomst. Want kunst jet onder de mensen te wezen en net ergens voortstoppen in een kast, vinden ze derde. Nou, het 10-jarige jubileum dat vieren ze nou met een community art project. Dat wil zeggen dat de Koudemers nou zelf ik mooi denken moeten. En het gebeurt al jaar onder leiding van 2 professionele community artists. Ik vond het prachtig om midden in het centrum van Koudem een kunstcentrum neer te zetten. Ja, het was natuurlijk een voormalige discotheek, dus er is enorm verbouwd. En wat ik toch wel heel boeiend vond en wat ik ontdekte toen we het gekocht hadden, was eigenlijk dat mensen gingen zich wat bemoeien met de verbouw, bewoners van Koudem. Daar zet je wel de goede ramen in. Ik dacht, ja, daar moet je wel iets mee doen. En in de loop der jaren heb ik ook gedacht, en zeker nu ook nu we het kunstcafé hebben, heb ik gezegd van, ik vind eigenlijk dat het ook een café voor het dorp hoort te zijn. Ja, dat is wel fantastisch, hè? En ik dacht op een gegeven moment van, eigenlijk zou ik heel graag wat meer willen. Ik wil eigenlijk nog meer naar buiten. En community art was voor mij heel belangrijk, omdat ik dacht, als ik verder naar buiten wil, hoe gaan we dat dan doen? En ik heb 2 kunstenaars gevraagd, Iris Honderdos en Arno Peters, van kunnen wij jullie de opdracht geven om te zeggen, hoe krijgen we de bewoners van Koudem betrokken bij kunst? Precies het goede punt vonden. Toen wij hier op 30 april waren, toen zagen wij dat eigenlijk in elke straat hier in Koudem hing de vlag uit. En het was zelfs moeilijk om een huis te vinden waar geen vlag buiten hing. Dus in het kort is het idee geweest, ik ben met mensen aangebeld, gevraagd, wilt u op de foto in uw eigen voordeur met iets wat u mooi vindt? Het hoeft niet kunst te zijn, maar iets wat u prachtig vindt. En vervolgens mogen wij dan een vlag daarvan maken en die aan uw gevel hangen. Iedereen reageerde heel enthousiast eigenlijk. Soms wel van, ja, ik heb niks met kunst of ik weet niet wat ik moet kiezen. En wij probeerden dan uit te leggen van, het is heel laagdrempelig. Het hoeft geen kunst met een grote K te zijn. Het hoeft niet uit een museum of een galerie te komen. Maar gewoon iets wat je hebt gekocht of wat je hebt gekregen wat je mooi vindt. Ik vind het zelf mooi omdat het is toch authentiek. En dat die toch een stukje nostalgie vind ik. Het is een leren jasje dat ik nooit vet van zal. Deze heet Hoefinia en deze heet Hoefie. Hallo! Hoi. Hoi. Hoe is het? Daar ben je maar weer, hé. Ja, we blijven maar aanwaaien bij jou, Wat? hè? Ja. Nou, hartstikke leuk. Nou, hangt er nog steeds prima? Ja, hij hangt nog steeds. En iedereen vindt het prachtig mooi, hoor. Ja. Ze vroegen dus, hebben we hem ook iets van kunst in huis? En wil je me dat ook even zien laten? Nou, mijn man had dus de klok en ik had dus die bal. En die bal die heb ik vroeger een keer gekregen van een vrouw. En daar had ik een bloemversiering gemaakt. En als dank daarvoor kreeg ik die mooie vaas. Nou, hier is hij. Het is een raken gestookte bal. Die vrouw die beeldhouwde dus ook. En ze deed ook een hele hoop aan keramiek. En hij is heel mooi.
Maar ik heb hem dan altijd in de vensterbank. En dan denk ik, nou, ik zet hem uit mijn andere huis, hak het in de vensterbank en nou hier weer. En dan ik er even over, maak hem even schoon en denk ik, oh, wat ziet er mooi uit, wat best mooi. Wij bedenken een idee, vragen de medewerking van de bewoners, maar uiteindelijk voeren wij het wel uit. Dus wij gaan wel zoeken wat voor soort vlag moet het zijn, hoe moet die hangen. Ja. Er zit ook denkwerk in van moet de vlag recht hangen of moet het een banier zijn schuin. En als we nou aan weerskanten een foto doen, wat voor materiaal moet het dan zijn. Dus je bent wel degelijk als kunstenaar mee bezig. Ja, wij bepalen eigenlijk de vorm en de mensen zelf bepalen de inhoud. Ja. Datgene wat er te zien is. Het doel wie om de Koudemersmeer bij de kunst te beloeken. Had je dat gevoel dat dat slagen is? Nou, in dit geval wel, want ze hebben dus door het hele dorp ze overal die beelden zetten en in het park en die vlaggen dus. Ja, ze lopen het allemaal na en ze vragen ook allemaal waarom is dit? En dat is natuurlijk wel hartstikke mooi. Kunstenaar Anke Branderhorst heeft voor het Community Art project contact zocht met de bezoekers van de bibliotheek, die met sluiting bedriegen wordt. Ze heeft met lezers een installatie over een populair boek maken. Je community art is dat ik dus mijn inspiratie heb, weet wat de meesten sissen. Dus je kan er net vooruit denken. Je moet elke keer moet je één stapje verder. Eerst praat ik over de bibliotheek. Wat betekent de bibliotheek? Dan keer je erop en dan heb ik bij Iris en bij Arno West en die zeiden van, probeer je meer de diepgang in te gaan. Dan heb ik het er meer over van, oké, wat betekent lezen van je? Maar waarom lees je? En wat doet het lezen? Wat doet een boek met jou? Nou, en dan ga je daar maar verder. En zo bouw je het kunstwerk eigenlijk op. Door middel van wat de meest gesigned hebben. Was het ook een valkuil voor Anke dat ze niet te veel met haar eigen project of haar eigen kunstwerk bezig ging en toch het community art voor ogen moest houden? Als ik eerlijk moet zijn, wel ja. Ik denk wel dat maar dat is logisch, want ze is van huis uit beeldhouwer, voor zover wij weten in ieder geval. Ja. En dan ben je heel erg 1 op 1 met je materiaal bezig. Jij bent in directe interactie en community art is precies tegenovergestelde. Je moet juist heel veel laten beïnvloeden en zelf eigenlijk jezelf wegcijferen. En wat ik heel goed vond van haar is dat ze er gewoon een paar uur is gaan zitten. Gewoon gaan kijken wat er is gebeurd, met wat mensen praten. En dat is dus echt van buitenaf inzoomen naar binnen, waarbij ze uiteindelijk op dit boek De Vlieger eruit komt. Community art is natuurlijk ook, het begint bij iets wat je raakt. En dan ga je onderzoeken. Het is dus niet een kunstenaar bedenkt iets en mensen passen zich erbij aan. Nee. Je doet onderzoek en vanuit het onderzoek ontstaat het. En daardoor ontstaat een project wat ook van mensen is. En als je dat wil, ken je de beeldenroute mooi audiotour nog de hele simmer rennen. Dit weer de K-route na een week, dan gaan we in de Skilge en dan zullen we elke dag verslag doen van het Oerol Festival. Hoe en wat precies, dat weten we nog net, maar dat we in een skierige dingetje in komen zullen, daar ben ik haast voor wist van. Want er komt een keur om artiesten nooit uit heel West-Europa. Van nou bedankt voor het zien, en na een week.